Op 1 april 2022 om 11:08 is er een dichtersjoen in Obe in de geest van Cor Onklin. Vrouwen van Sarajevo, van Cor Onklin. Jij was vroeger een van die schitterende steden met hun gemengde culturen, vredig, vriendelijk en vol leven. Nu verdorven, vol angst en haat. We verloren er onze mannen en ook onze kinderen. Zelfs op de markten heerste vernietiging en volledige oorlogsonveiligheid. Door onze vroegere broedervolken. Wij vrouwen bleven achter, met onze gedachten, nog soms vol hoop. De dichters Trientje van der Veer, Edwin de Groot, Siets Wiersma, Carla van der Zwaag, Ina Schreuder-Ceders, Dirk Jitter en Mees van Rijswijk binnen te jaren. Marleen Onklin zal spreken over het werk van haar man. Muziek is er vanzelfs ek. Jan de Vries en Ruben Bus zullen dat verzwargen. Dus kom al hier 1 april naar Obe aan het Ouderhoutse Kerkhof in Ljouwert.